Pietje en ik Gerrit, die ben waarom. Pietje van Gerrit, goeiemiddag. Goeiemiddag, Diamo. Nou, Ben, wat is het leuk dat ik er weer ben bij hem, hè? Vind ik, kijk, hoe is het Ja, nou? joh. En wat haast het hier mooi. Leuk, hè? Ja, dat zit hier heel pittig. Ja, maar zeg, dan kun je met Gerrit op huis. Dat zou misschien ook wat van mij wezen. Nee. Ja, je weet het net, Ben. Maar hier, wat ben we er weer net. Maar wat gaat het maar met de coromo's net, Ben? Oh, al die coromo's komen wij waarom. Hij de moelkapjes maken wij voor. Was er gek van. Tja, en mijn Gerrit, die meent dat nou, die pakt dat zand letterlijk. Hij had er een nakzak op, Ben. Ik zei, dat ding met naks net op. Hele wezen. Ja, die met nakzak op. Nou, Ben, dat verschoot dat naks, hè. En dan had er hem van de eigen. Ach, heerlijk, hij met niet achteraan. Maar er pisje klatter wie de skatten op. Hij zegt al wie de trapdel keutelen. Het is verschrikkelijk. Je krijgt hem met onverstaan, Ben. Tja, dan je die QSL-code, die moet je dan echt naar snel leren. Nou, die hebben we net. Die ben nooit coderen bij mijn vroeger. Nee, zei ik met mijn huis nooit coderen. Nou, ik vraag je jou een keer wel even hoe dat maakt. Nee, want daar komt Gerrit echt gewoon. Hè, wie hebben we ons aan ding? Dan komt er nog met ziekenfonds Pascal. Ik zal gewoon doen voort. Nee, maar dan wat wie dat wat net ben. Met die Filistijn. Oh, verschrikkelijk. Kijk, en ik denk, we gaan op vakantie kopen. Ik al stil kleer heen, maar dat wie net zo ben. Helemaal net. Tja, mijn baas, de baas van Gerrit is hier nog van. Die had hem eruit gekocht. Dat wint de Filistijn. Nou, dat wist ik daarvoor. Oh, nou ja, dat werd thuis, hè. Nou, ik wil er super emotioneel van, zeg ik die vertellen. Ik wil er emotioneel van. Ik zei, dit is dat verschrikkelijk. Maar ik zeg wel over. Ik ben erop geleerd. Ik zei, dan gaan we naar de karavaan. Dan gaan we met de karavaan naar Appelskeren. Daar gaan we heen. Nou, kleer, daar gaan we daarheen west. Ja, nou, ik zei, net zie hem zijn, want ik schaam me ervoor ben. Nou ja, als je nog een kopje voort bent. Ik ging er zelf berekenen bij. Als je dan kwam bij de karavaan hebben west, ja, ben. En als je nog net boetelang gaat of niet appelskeren, ja, maar dat maakt het niks uit. Want je moet alle kinderen zo mee gaan. Ja, als je en ik ga nog wat meer, want Gert had een troep mee en vingerangeltjes en visjes en weet ik veel wat aan mensen. Maar ik ga thuis ook uit de thuiszorg, hè, want ik ga voor een bozen in de voeten, hè. Voor een bozen in de voeten, en dan ga ik van die elektrische kousen, ga ik daar voor gewoon. Nou, als je, en thuis hebben we de thuiszorg. Die klauwen met die dingen naar jongens vooruit. Ja, hoe gaat dat nou wel? Maar in appelskeren hebben we het net bij. Dus ik zei, Signora, doe maar eens uitlook. En nou, dan hing het er, als je die uitlook denkt, die Famkes had, die hebben we net in Appelskeren. Nou, en dan hing het er met die kous, ik die vertellen. Oh, is dat, ik heb het ongeveer opgeklapt, en nou klapt het door de kachel heen, alle door elkaar afleven. Dan hing het er een pat, nou, dan gaat het hele spul weg. Maar weer ergens verder knap, ja, dat is leuk in de karavaan, en zo leuk. En wat een gewaar, wat in de Jamos, ik ken hem al, ja, hé. Kom al hier van de vaderboek al, ja. Dus ik praat nog even over de radio met die, maar dan is het, heer, ik ben, nou later kom je op de vaderboek, nou, er komt een vrouwtje bij. Ik zeg je even naar het kampaneerswinkeltje west, weet je wel, het kampaneerderijwinkeltje, ik heb van alles gekregen, hè. En dan komt een vrouwtje op me, ja, als ze zei, is dit net Pietje van Gerrit van Amber Friesland? Nou, weer de zuiver wat aan, ja. Ja, nou komt ze bij me, Pietje, werkt jouw man, ik nacht? Ja, ik zou op mijn zenuwen. Ja, nou, zij is daar, die mooi man werkt, je hebt een zenuwen, ik heb er eigenlijk niks mee. Nou ja, toen kwam er een man hoor. En die zei tegen me, mevrouw, ik ken jou ergens van. Ik ken jou ergens van. Ik zei, oh ja, ja. Ik zei, ik ken jou ergens van, maar ik kan jou net thuis brengen. Nou, ik zei, maar dat hoort ik net. Ik ben hier op het fiets en ik ben vlak bij de karavaan. Dat je hoeft me net thuis te brengen, maar wat aardig, nee, dan wil ik me thuis brengen. Nou, als dat hij dan bekendheid werd, hé. Ja, heerlijk, het is zo leuk. Als je, ik wil net met boerenlanders omgaan. Dan kan ik een boerenlander op me, ja. Ja, Engels of zo, dat verstaan ik net. Nou, die kwam op me, ja, nice weather today, nice weather today. Ja, nou, wie prachtig meid, niet waar. Ik weet niet wat iemand bedoelt, ik kan het nice weather today. Ik denk, je moet wetter kwijt, ja. Nou, ik denk dat het maar mooi zelf, maar ik wil net lekker meer met de boerenlanders in, dat doe ik net. Nou, fijn, ik wil met de bradskepjes boeten. Kom, en dan stiert die kerel weg. Sjop me weer aan. Ik zeg, spring eens in de jaar. Ik zei, spring doe zelf een in de jaar. Wat is dit nou van raas? Je komt de gekste mensen zien, die allemaal. Hé. En dat in Appelskeer, hè? Ja, Ben. Ja, maar dat hoeft net voor je van voor. Ja, maar een vreemd apparaat naar me door meteen. Nou, ik heb het in de gaten. Goh, wat een belevenis weer, Pietje. Ja, wat Ben. fijn om die weer even te jaren hier in Ja, de leuk. comedie. Ja, leuk. Nou, zijn de gasters van die mooie matjes u deels. En mijn Gert is van de week hier. Ja, dat ik waar. Nou, zeg zwaar hier dat Gerrit er eentje kruid van u? Dat zou wel mooi wezen. Nou, geef even even. Ja, oh, dan kerst hem vandaar. Dat kerst hem net bleden krijgen. Dan denk ik, mij even stil, hè. Nou, met hij ik even in die air springen, hè, van Blies. Ja, maar hij, maar wat een raar opmerking. Ja, het is vreemd. Spring eens in de air. Nou, spring, doe maar mooi zelf in de air. Ja, had ik niks benodigd. Nee. Nou, het wie een genoegen om die weer even in uitsturing te hebben, Pietje. Zullen we het ook een week gewoon werd, van? Ja, dat ik gewoon weer ben. Ik beleef altijd wel wat. Hartstikke leuk. En dan? Ja.
Nou, ik ben fijn dat je er bent. Ja, Vind ik leuk ook. om weer met jou te praten. Ja. Groetjes Mooi dat aan bosje Gerrit. hier, mooiste haren. Dank Ja, je wel. hè? Joe. Ja. Doei, Diana. Hoi. Doei. Maar Diana de Groot.